En je had hem in het net voordat ik kon reageren? Ja, ik vond jou traag. Ja. Dat kan, mag ook gezegd worden. Ja, maar ik heb een rustdag, hè? Vandaag hoef ik niet hard te lopen. Nee. 20 kilo plus. Is hij groter dan die rijden? Voelt wel. Anticlimax. Eén keer in mijn hele leven heb ik een vis vals gehaakt met een zigrig. Vandaag gebeurt twee keer op rij. Vanochtend een schub, nu een spiegel. Zet je aan denken, maar ja, van de andere kant. Zo vaak goed gegaan. En nou twee vissen op rij. Wat denken jullie? Zeggen, to do, not to do. Laat weten in de comments wat jullie denken. Wat jullie vinden dat ik nu zou moeten doen, toch weer een zicht eruit. In ieder geval deze vis laten zwemmen. Een bak van een vis die ik niet heb gevangen. Fuck my life, dat denk ik nu. Ja. Niks aan te doen. Niks meer aan te doen. Ja, de dinsdag krijgt geen vrolijke dagafsluiting. Hier ben ik al kapot van. Het zet me ook aan het denken. Ik heb in al die jaren, het zal niet veel van de 100 af zijn, maar echt wel genoeg vis op zich is gevangen. Ooit één keer een vis vals gehaakt. In ieder geval dat ik me kan herinneren. Ja, al zouden het er twee zijn. En nu twee op rij. Het zal misschien te maken hebben met bijvoorbeeld ja, dat het hier echt wel troebel water is. Er is een kleiput. Je ziet dat het ja, de doorzicht van het water valt echt vies tegen. Een soort van logische verklaring. Ik weet niet of je alles moet willen verklaren. Maar een logische verklaring zou kunnen zijn dat die vis mogelijk in het troebele water ja, het moeilijk vindt om die zeg echt goed te kunnen spotten. En als mij ja, misschien missen een soort van schampen met een lijf. Ik weet het niet. Ik weet in ieder geval dat mijn... dat ik deugend vertrouwen heb in wat ik zie, nog steeds zie. Als een van de grootste troeven binnen het karpervissen tegenwoordig. Want ja, je ziet nu, er gebeurt gewoon echt niks op de bodem op het moment. Ik ga mezelf troosten met een barbecue. Tot morgen. Het is echt een ramsessie aan het worden. Echt het ene moment zit je in de zon te genieten, een paar mooie vissen gevangen. Stille nacht, bewolking, motregen. Op een gegeven moment vanochtend heel vroeg zelfs een mooi windje erop. En toen ja, de zon eigenlijk langzaam begon op te komen was het alweer gedaan. Ben geen piep, Lars op Lords Lake geen piep. En bij mij was het stil tot zojuist. Weer een aanbeet op de zichtrig. En ja, een minuut, twee minuten drillen en hij schiet los. Ik heb het echt nog nooit meegemaakt en nu gewoon achter elkaar. En ja, ik weet het ook allemaal niet meer. Ga ik hem terugleggen met misschien een grotere haak? Ga ik hem weer spinnen en een vlierpopupje in die zone vissen? Ik weet het echt allemaal niet meer. Ik ben er in ieder geval echt goed van aan het balen. Ik heb echt nog nooit problemen gehad met die dingen. En ben er kapot van. Ja, ja, ja. Het was... Lang stil. Is niet meer verwacht, hè? Niet meer verwacht. En ik zal je eerlijk bekennen, ik ben ook heel bang dat hij weer losschiet. Want ook deze is op een zichtrig. Maar goed, hij hangt er al langer aan als mijn vorige twee beten op de zicht. En nu is het gewoon een kwestie van
rustig blijven. Hopen dat die vis een beetje meewerkt. Ja. Voelt goed. Lars, wat was goeiedag, kom je aan boord. Wat was essentieel voor de video van Springbow Landingsnet? Ja, een visschep. Hoe spannend is dit, Ben? 1000. 1000 is veel. Dat is een van het meeste. Hij heeft zich niet zo makkelijk gewonnen, deze. Je kunt niet te veel druk zetten met die 11 pond zichtlijn. Het zit misschien een beetje in je hoofd ergens. 11 pond ga je niet zomaar druk zetten, maar... Vooral nu, je wilt op safe spelen. 100%. Voelen wat die vis doet tijdens de drill. De broodjes hamburger die krijgen vertraging. Ja, dat die wel. Yes, come on! Draai op de zich. Oh. Oké, okay. Hoe goed voelt dit? Hoe goed voelt dit? Nee hoor. Rij op de zeg, jongens. Goed gehaakt. Oh, als je het niet meer gelooft, hè? Wel blij hoor. Wel blij. Niet normaal. Wow. Ja, Joekel van Boekel. 20,3. Woehoe. 20,3. Right. Hoe voelt dit? Fantastisch, jongens. Dit is helemaal geweldig. Vorig jaar vang ik een mooie rij op dit water. Nu vang ik er ook eentje op de zeg. En 20,3 kilo. Dit is toch helemaal prachtig. Check dit. De week is gemaakt. Mooie start. En lange tijd niks. En nu dit. Heerlijk. En, gemiddeld formaat van de vissen die jij jouw springboard net zijn geweest? Het gemiddeld formaat die hierin heeft gelegen is 18,5 kilo. Bijna 19 kilo. Ja, dat is geen garantie als je hem koopt, maar... Bijna wel. Ja, want we gaan even jouw eerste indruk van dit fraai stukje speelgoed vastleggen op een video voordat ik ga hardlopen. Dat moet er gaan gebeuren. Dat gaat een one take worden. 100%. 100%. One take Benny. De eerste keer dat ik En nu ben ik een klein beetje aan het balen. Ik had gehoopt op een herkansing vandaag, maar helaas te stil. Ook stil op de bodem. En de afgelopen dagen weer zo gehad over die omslag en het weer. Nou ja, zoals je ziet, het is echt anders geworden. Het is overdag niet zo lekker warm, maar afgelopen nacht was het ook zeker niet zo koud als de dagen daarvoor. Maar het is erg doods, somber. Maar goed, ik ga me omkleden in mijn hardloop outfit. Mijn hengels heb ik al binnengedraaid. En dan, terwijl Lars even een paar laatste referentiebeelden schiet voor een filmpje over het nieuwe Springbow landingsnet. En Ben zijn eerste indruk van dit toch een heel fraai netje. Ik ging even snel hardlopen, douchen. En dan kan ik, als het goed is, nog net voor donker mijn hengels weer terug uitwerpen. Dus even haasten. We'll be right back.
Meneer Van Boekel, het is nou donderdag. Wat is het plan? Blijven vissen zoals we doen in ieder geval. Want we liggen goed. We liggen op de bodem, we liggen met zichtrechts. Het is stilletjes. Het enige wat we kunnen doen is blijven vissen zoals we doen. We hebben vertrouwen in hetgeen wat we doen. We weten dat dat voorheen ook heeft gewerkt. En ja goed, als die vissen de bek niet open trekken, dan wordt het sowieso lastig. Ik ga wel mijn bek trouwens open trekken zo. Jij gaat zo je bek open trekken, jij gaat naar de supermarkt. Handig is iets lekkers. Kunnen we een beetje warm worden dadelijk. Want het is vandaag frisjes, waterig koud. We zijn van echt, oh het voorjaar komt eraan. Nee, het is nog echt winter hè. Ja, precies. Maar goed, ook desvissen, ook dat is wintervissen. En weet je, we mogen echt niet klagen met wat we gevangen hebben. We hopen vandaag nog een mooie. Ik wil ook zo rijden. Wil jij zo rijden? Ja, of een hele grote schub zou ik ook niet erg vinden. Oké, jij mag een rijden of een groot schub. Ik wil een lekkere, dikke, oude spiegel. Oké, gaan we dat even fixen. Op commando. Want op commando. Hè, die KWO boys die zeggen het altijd. Aan het einde komt het altijd goed. En wij zeggen, het venijn zit hem in de staart. Kevinho, in de regen. Status update. Nou, boodschappen gedaan, lekker gegeten, koffie was bijna klaar. En heel bizar, ik krijg een aanbieding op mijn rechtse hengel. Vervolgens gaat ook mijn linkse er vandoor. En ik pakte gelijk mijn linkse, maar bleek dat ik die linkerlijn had opgepikt. Die linkerhengel snel binnengedraaid. En daarmee pakte ik op een of andere rare manier het lood van de rechtse hengel. Nou goed, lang verhaal kort. Donderdag, halverwege de middag. Ben al een boel vis op mijn voerstek gezien. En ik ben er eentje aan het drillen. Prima schut. Sprong er net ook eentje. Ja, er sprong eentje op mijn stek. Dus zou het nou dan gaan gebeuren? Oh ja, mijn net ligt helemaal daar. Dat pak ik wel even. Zelf van de zaak. Zeven van de zaak. Ja, dan krijg je koffie hier al voor. Nou, dat vind ik fijn. Kom op. Klippertje. Dit voelt zo lekker. Het is voor hier weliswaar een kleine vis, maar dat voelt echt zo bizar lekker naar die pech. Ik ben benieuwd of we genoeg chocolate chip cookies hebben om dit te gaan vieren. Oké. Doe de regendans. Maar ik heb techno nodig, stevige muziek, dus misschien dat de editor het onder gaat zetten, maar... Yes. Oh. Lekker, vis het net. En terwijl wij wachten tot het wat droger gaat worden, en in ieder geval die visje zit nog gewoon veilig in dat diepe mesje weggehangen in het net. Hengels liggen op de plek en wij gaan eventjes kleine overwinning groots vieren. Dus, tas toe. Jee, maxi formaat. Ik heb wel slecht nieuws voor de koffie. Mini formaat. Die zijn er ietsjes op achteruit gegaan. Ik kon ze niet laten liggen in de supermarkt. Oh, mooi. Gracias. Lekker. Plus wel één. Nee, maar hier staat Kevin op. Nee, ja, ze hadden geen Joekel van Boekel. Kijk, wel, jij bent super Ben vanaf nu met de. Wat één aanbeet en dan vooral als op de bodem komt, wat dat doet voor het moraal. Ja, wie weet wat die volgende is. We gaan in ieder geval even snel het mini koffertje naar binnen gooien en dan gaan we die vis tonen. Als je een beetje de hoop begint te verliezen, komt hij dan toch. Weliswaar geen monster, maar toch goede 11 kilo. En punt gaaf. Als dit de toekomst van dit water is, dan gaan het echt wel buffels worden. Ik ben in ieder geval helemaal blij. Opleving en eentje op de bodem. Die zou vast niet alleen hebben gesnoept van die sweetcorn, casters en celboilde kruim. Dus ja, mijn hoop is weer flink gestegen. Lekker dit. Wat zegt jouw gevoel? Ik heb veel vertrouwen, maar dat had ik gisteren ook. Alleen nu dat jij die bait net hebt gehad op de bodem, jij krijgt meer lijners. Ik heb met een bootje die vis daar gewoon zien liggen, ook wat dichter bij de grond. Drie hengels op de bodem voor mij nu, twee op een compleet andere plek, meer, ja, zeg maar gewoon tussen de vissen. Ja, eigenlijk in de zone waar je met de zichtjes hebt gevist, hè? Ja, daar lig ik nu op de bodem.
En deze hengel hier kortbij, die ligt op mijn oude plekje, 9 hengellengtes. Ja, ik hoop dat het weer doet wat het moet doen, dat die vissen naar de bodem zakken. En ik voel ook, ik weet niet of jij het ook voelt, Kevin, maar het is anders buiten, hè? Het voelt wel anders, ja. Luchtdruk is ook echt gezakt, morgen is hij nog lager. Ja. Opvallend, de meeste actie is eigenlijk overdag. Dus wat doen we? 24 uur nog aankijken? 100%, ze liggen nou net in en ik doe er niks meer aan. 24 uur aankijken en aangezien de nachten weinig doen, als ze niet over 24 uur wat is gebeurd, ja. En piepen de banden naar huis. Nog één vraag, heb jij ingezoomd op mijn haar of niet? Nee, dat kan ik wel doen trouwens. Nee, doe maar niet. Dit was tof. Ik was net aan het genieten van een ijskoud biertje. En eigenlijk was ik... En hoe lang nadat ik bij jou filmde dat je hengels naar de bodem ging? Ja, dit is echt snel. Ik dacht, je hengels moeten naar de bodem. Moet even hier op het windkantje. 3 kwartier. Goeie sprint. Zoals je ziet. Was ik aan het genieten. Dat zijn de nieuwe Cola slippers. Maar ik vond het weer een ferme sprint. Wat vond jij ervan? Niet uitgegleden? Van docent... Ja, blij mee, man. Lichamelijke opvoeding heet het tegenwoordig, hè? Zeker. Je bent goed onderwezen. We gaan eens kijken wat erin zit, jongen. Waar had je hem op? Ik had hem op. Het richtje waar jij vorig jaar zoveel mee ving. Antrap. Een klein stukje krimpkous. White Gapey Kamakura maatje 4. En daar komt een fake food. Korn op, roze in dit geval, gezoekt in Korn Twist en een kwartje van Mainline. Mooi spul. Nou, ik zou zeggen, snel een order maken, dan plaatsen we nou gewoon een linkje in beeld. Kunnen mensen gewoon een video over de rig checken. En dan gaan we die vis eruit halen, want dat is een goede rug wat erin zit. Zeker. Focussen. Wat denk je? Is hij groter dan hier rijden? 20 kilo plus. Is hij groter dan hier rijden? Voelt wel. 20,4. Hey! 20,4 kilo. Schup van Commons Lake. Ja, want wat wil jij vangen? Ja, een spiegel. Ah, fucking hell. Nou ja, hè? Bij gebrek aan de spiegels. Ah, hier zijn we blij mee. Heerlijk. Oh, het is echt winters vandaag. Koud. Maar ze willen wel op de bodem. Ja, lekker man. Op een wederom roze aasje. Ik vang alles op roze deze sessie. Maar goed, lekker. Het gemiddelde gewicht is mooi. 22 kilo vissen. Wat een buffels, hè. Wat een buffels. Heerlijk dit. Aanhouder wind. Dit is weer lekker. Fucking hell. Donderdagavond en het humeur is toch aardig veranderd. Net zoals het weer. Hele dag lekker wind op het water, motregen gehad. Ik kreeg een aanbid op de bodem. Ben die vervangt zijn zich ook voor een bodempresentatie. Hij vist nu ook 2 hengels trouwens in grofweg die zone. En ja, hij vangt in no time ook een vis op de bodem. En echt een bak en ja, beauty van een schub. Dus dat doet een hoop met ons humeur. Ik ga nou lekker de slaapzak in. Ik heb zin in morgen. Morgen is de luchtdruk nog ietsje lager. We hopen dat die wind een beetje aan blijft zetten. En dat die vissen ook natuurlijk op de bodem blijven azen. Al mijn hengels liggen nu op dat voerplekje. Ik heb nog een paar lijners gekregen na de vangst van die vis. Dus ja, hopen gewoon dat een van die delkums dadelijk tot leven komt. Of morgen overdag. Want de meeste actie krijgen we wel tijdens de daguren. Dus ja, we gaan het meemaken. Ik heb er zin in. Ik ga lekker slapen. Tot morgen.
Kijk, het lusje van de rig is opgeschoven. En dit is mijn geheime haakaasje. Wat ik zojuist op één ding al eigenlijk de middelste stok heb gedaan. Klein beetje rigfoam. Mijn casters. En ik geloof dat de camera moeite heeft met focus in donker. Dus gaan morgen denk ik even laten zien. En ja, in het net heb ik een, het is geen hele grote, het is een beetje kale spiegel. En ik ga hem ook gelijk terugzetten. Ondanks dat er erg welkome vis is. Ja, want Ben die ligt diep in dromenland. Die heeft geloof ik niet eens door dat ik nou een vis heb gevangen. Maar goed, de nacht is nog lang. Ik heb ook eigenlijk geen zin om statief op te zetten en dat soort dingen. Of Ben uit dromenland te halen. En dan kan deze jongen gelijk weer zwemmen. En we kijken of die grote broer of zus nog voorbij komt. Nou. Eens kijken. Ja. Nice. Ja, voor middernacht en de hengel met het kasterrichtje, de middelste hengel eigenlijk van de drie, en ze liggen echt mega strak op elkaar. Ik denk dat ze tussen de meest links en de meest rechtse hengel al 2 meter maximaal zijn geweest. Echt super strak, compact gevoed met een spomp. Alleen ja, lastige is in het donker, probeer die middelste hengel dan maar ertussenin te sandwichen zonder hem over een andere hengel heen te gooien. Dus ik was net mijn hengels aan het klippen en denken van ja, weet je wat, ga ik het gewoon proberen. Even mijn andere lijnen heel strak opspannen, want ik kan helaas net niet die bomen overkant zien. Dat je dan je lijnen gebruikt om eigenlijk over die lijnen heen te gooien. En op dat moment krijg ik een lijner op mijn meest rechtse hengel. En besloten om dus die middelste hengel nou gewoon tegen de tent te zetten. Want ja goed, als ik nou gooi, verstoor ik het ook allemaal. Wat ik dan liever doe, is de wekker morgenochtend op tijd zetten. Dan misschien alle drie de hengels teruggooien. Maar ik weet nog exact zeg maar, mijn richtpunten die ik met daglicht wel zie. Van de linkse en de rechtse hengel. En dan kan ik die middelste eventueel ertussenin sandwichen. Dus hij staat geklipt klaar. En ik ga lekker slapen, want het is alweer laat. Yes! Dit voelt zo lekker en verdiend. Dikke, vette 40er. Het begint te lopen. Of het komt in ieder geval goed. En ik kon niet eens met mijn woorden. Ik ben ongelooflijk blij. Over ongeveer 3 kwartier is het licht genoeg om ook de hengels weer opnieuw te doen. Er ligt er nog maar eentje op de voerstek. En die vis die laat ik gewoon eventjes het net zetten. Terwijl ik nog heel even snel de slaapzak induik. En dan ga ik hem zo aan Ben laten zien. Oh yes. Dit voelt zo verdiend, hè. Terwijl jij in dromenland lag. Ik lag echt goed te pitten, ja. Ja, ik denk dat je bij deze misschien wel net wakker was. Gaan we ze eruit halen. Yes, pak aan daar. Dit voelt zo lekker om 's ochtends even zo te lopen. Even mijn vis uitlaten. Vooral als je het samen doet. Een beetje zwaar. Hij is breed. Oh, ik klink trouwens raar.
ik heb zo'n mondstuk aan mijn GoPro zitten. Dus het is niet een of andere rare bal in mijn mond heb. Dat zegt hij wel, jongen. Dat zegt hij. Jezus. Check dit dan. Die breedte. Wie kent hem nog? Het sponsje van de vorige keer naar Miata. Ja, zelf nu. Dat is een doelpunt, ja. Hier heb je een sponsje. Nou, we zullen eens, als je even rustig doet, optillen. Heb bewijs. Ik heb dus geen rubberen bal in mijn mond gehad. In ieder geval niet tijdens deze sessie. Ik vind het wel smerig. Ik moest de ding, maar het is makkelijker dan zo'n hoofdzwep. Ja, ik moest hem ook af en toe aanraken. Wow. En dit maakt mijn sessie heel erg goed. De dik 22,5. Als ik het goed heb gezien vanochtend in het donker. Echt een absoluut massieve vis. Niet enorm hoog, wel enorm breed. Ik ga even snel de andere kant laten zien. Oh. Ik voel het wel al dat hij zwaar is. Wat een absoluut vette vis dit. Uiteindelijk toch op de bodem. Tegen het einde van de sessie. Maar Ben, jij wilt toch die spiegel vangen? Ja, hier baal ik een beetje van. Nee man, fantastische vis. Oh man, man, man. Fantastische vis. De aanhouder wint. Dat is duidelijk. Ja, terwijl Ben daarachter staat te drillen, ik liep eigenlijk net naar hem toe, liep een van mijn engels weer af. Wederom de casters. Verandering van de weersomstandigheden. Dit is mijn vierde vis. De afgelopen, ja, nog niet eens 24 uur, geen 20 uur. En Ben is erachter op de achtergrond ook nog aan het drillen. Oké. Okay. Welke conclusie kan je nou trekken? Ik zei net tegen jou, ik zeg je kunt vissen tot je een ons weegt. Maar als die omstandigheden, die weersomstandigheden niet goed zijn, dan doen ze gewoon niet veel. En dan is het schrapen voor een visje. Nee, met die zigs hebben we eigenlijk nog wat kunnen forceren. Precies. Maar dat, ja, werkte uiteindelijk ook niet zoals gehoopt. Ja, het draait om en ja, we stonden net allebei tegelijk te drillen. Dus. We hebben nu 6 aanbeten en nog geen 24 uur. Ja. Ja, kanaan als je dat een volle week hebt. Precies. Snel hengeltje terug. En dan die vis van jou bekijken. En dan die vis bij mij bekijken. Wat is die voor jou voor iets? Een schub. Schubby. Een schubby. Ja, geen hele grote vis, maar ik heb hem niet goed bekeken. Ik heb hem gehaast om snel jouw vis te kunnen checken. Ja, voor mij is een spiegel. Die wou ik. Het is niet geen super grote, maar... Krijg je actie. Wel een dertiger. De week is omgeslagen. Snel je hengel terug. Zeker, snel hengel terug, visje wegen op de foto en dan wil ik die voor jou wel eens zien. Of ja, die vis. Jij wou hem zelf wel maken, die grap, hè? Ik ben je voor voor, jongen. Het is wel bizar, hè? Ja. Hoe het om is geslagen. We hoopten erop. Maar het zijn ook van die golfjes. Nee, wij zaten gistermiddag tegen elkaar en zeiden, oké, nou voelt het in één keer visachtig. Nou, dan begint het te lopen op de bodem, alle hengels gaan naar de bodem. En nu ook, als je kijkt naar de golven, dit zijn visgolven. Het is eigenlijk geen vis weer meer. Hè? We zaten eerst echt heerlijk te genieten in het zonnetje. Het is vangweer. Nou is het vangweer, nou is het werken. Het voelt wel echt weer als winter. Ja, koud, vooral hier. Neus op de wind. Oh, maar wel genieten, dat nou lukt. Heerlijk. Lekker. Tof. 16,8 kilo. Maar die schub van jou, waar je hoopt, dat gaat fout, hè? Oh ja. Luxe probleem. We zijn een heerlijk vis aan het vangen. Oh, gaaf dit. Prachtige vis, hoor. Februari 30er.
afgewikt. Ja, ik vergiste mij zojuist, hè? Jij vergiste jezelf, ja. Ja, want jij hoopt op een grote spiegel. Ik hoopte op een groot spiegel. Ik heb in ieder geval een spiegel gevangen. Dus ik moet zeggen, jongen, ik tik hem hier gewoon af. Rijden, schub, spiegel. Nu een knappe Française. En een mooie leder nog. Leder hebben we nog niet, hè? Doe maar leder. Eens kijken hoe dat net zit. Punt gaaf, behoorlijk levendig. En goed voor 19 kilo mensen. Oh, wat een omslag van de sessie. Ja, deze sessie maken we dus gebruik van allerlei kleine aas op de bodem. En Ben doet het met de voerboot, ik doe het gewoon met mijn spothengel. Vind ik toch zelf het leukste. En ja, dat is het belangrijkste in het kabel. Dus doe vooral waar je zelf zin in hebt en wat voor jou de meeste voldoening geeft. Maar ja, dat kleine aas touwenvoer is een combinatie van boiliekruim, de Cell Shelf Lives die we al tot onze beschikking hebben. Maisvlokken met een lading van die smartlikker eroverheen. En mooi, die maisvlokken die zuigen echt heel veel vloeistof op. En die maken het ook een beetje tot een plakkerig geheeltje, wat voor mij ideaal is om met een spomp te voeren. Ja, verder, sweetcorn, super aas, super attractief. Vissen verteren het heel makkelijk, zelfs met lage watertemperaturen. En een absolute no-brainer als je bewater vist met niet te veel witvis. En het andere aas wat we mee hebben is wat kostbaarder. Dat zijn de casters, madenpoppen. Ik heb vaker met ziltvissen gebruikt, gemerkt dat karpers er mega dol op zijn. Misschien nog wel doller dan het maden, maar... Ja, dat is een statement. Dat is natuurlijk moeilijk om te bewijzen, maar het werkt goed. En ja, die vis van net... Net zoals die vis van afgelopen nacht, die kwamen ook nog eens op nepcasters op dat voerplekje. En dat is wel mooi, want ja, ik heb het niet zelf bedacht. Ik heb het gewoon lekker gejat naar aanleiding van een videootje van Terry Heun. Het is een inimini warteltje met een klein beetje richtfoam erop. Waardoor ja, de haak die ligt plat en dat caster aasje dat zweeft er eigenlijk boven. Dus ik denk als die vis gaat stofzuigeren op al die kleine voedseldeeltjes, dan zuigen ze het gewoon heel makkelijk mee naar binnen. En ja, op dat zichtfoompje wat ik eigenlijk ja, heel fijn weggeknipt heb tot een klein, ja, echt een mini stukje eigenlijk over is. Dat zit gewoon vast trouwens met beetvlos. Daarop heb ik gewoon een aantal casters gewoon vastgelijmd. Eerst twee, daarop drie met secondenlijm. Nou, maak je niet druk. Die kapers die vinden het echt niet erg. Ik heb er dus nou ook alweer hiervis opgevangen. En ja, je kan vissen op een spinnerig of op mijn waafterichtje. Ik heb ze nou in ieder geval op mijn waafterichtje uitliggen. Eén hengel nou met fakefood, nu twee hengels met de nepcasters. En dan gaan we de laatste middag, avond en nacht in. En dan gaan we zaterdagochtend weer naar huis. Dus kijken of we nog een vis erbij kunnen vangen. Dat is Ben van Boekel. Maar die moeten we niet filmen. Die sheriff moeten we filmen. Nou, we waren net lekker lunch aan het maken. Ja. Een paar keer een lijner op mijn meest linkse hengel. En wat zei jij? Ik zeg, die loopt daar wel aan. Dikkertje denk ik, ja. Rijden. En dit is niet hier rijden. Dit is echt een hele dikke rijden. Nee. Oké, okay, welke vis zei ik dat het hoogst op mijn verlanglijstje stond voordat we gingen? Ja, dat moet deze zijn. Kan haast niet, man. Ja, dat is hem. Jongens, dit is echt een hele dikke rijen. Holy fucking shit. Wow. Ga erin. Ja. Ik geloof dat het mis. Hij is echt dik. Sowieso 20 kilo plus. Ja. Oh man. Ja. Dat is niet normaal. Even goed kijken. Jezus, wat een vis. Ik weet niet of het de rij is. Maar dit is een bak van een vis. En een fucking mooie vis. Nou, we gaan eens even kijken. Hey, op het einde komt het altijd goed. Fucking cliché van die KWO mannen. Nou, waar zijn wij dan? Het venijn zit hem in de staart. Het venijn zit hem in de staart. Oké, go. Ik heb een rij. Voor zo'n trip als dit zit je toch altijd wel een beetje naar die foto's te kijken.
En er zitten twee echt monsterlijke schubkapers op. Maar ik had vooral een zwak voor een grote rijkaper die ik zag. En dit zou wel eens heel goed kunnen zijn. Dik 23 kilo. En als ik in februari dit soort vissen kan vangen, dan kan carnaval wat mij betreft gestolen worden. Wat een bak van een vis. En hij is behoorlijk levendig. Wat een brute vis. Werk eens even mee, vriend. Dit is toch een absolute droomrij. Puntgave bek, super vet. Mijn sessie is van een nachtmerrie, maar op mijn momenten voelde het ergens een nachtmerrie, een absolute droomsessie geworden. Bedankt. Maar echt genieten als een god in Frankrijk. Daar sluiten we mee af. Daar sluiten we mee af. Nou ja, je weet niet wat er nog gebeurt, maar het kan zijn dat we hiermee afsluiten. Dus als je nog niet hebt geabonneerd op dit YouTube kanaal, ga dat zeker doen. Laat in de comments weten wat jullie ervan vonden. En ja, als er nog wat spannends gebeurt, dan gaan we lekker door. En anders was dit het einde van deze heerlijke trip in Frankrijk. En deze Kevin vlog. Hoi! Ja, ineens kom jij dan langs gerend. Tja, lekkere sprint, hè? Oh, even snel iets uit het hutje pakken. Ja, het scheelt, we vissen hier op open water, dus die vis kan nergens heen. Ja, dat is inderdaad ideaal. En je had hem in het net voordat ik kon reageren? Ja, ik vond jou traag. Ja. Dat kan, mag ook gezegd worden. Ja, maar ik heb een rustdag, hè? Vandaag hoef ik niet hard te lopen. Nee, nee. Ja, korte stukjes naar je eigen hengel. Ja, oh, we gaan eens bekijken. Zeker. Oh, we zijn nou vis 7 of 8 in 24 uur tijd. Bizarre omslag. En weer een mooie 30 euro. Echt een fraaie schub. Dus blij mee. Vloeren. Hoe tof is dit? De kleinste van het stel. In ieder geval van mij. Ja, jouw kleinste vis van deze sessie. Bizar. 14,9, 14,8. Lekkere voetbal. Lijkt wel op het jongere broertje van die schub van jou eerder deze sessie. Ah, lachen. Punt gaaf. En ook wel levendig, hè? Ook wel super levendig. Het is wel echt een mooie vis hoor. Prachtig. Mooi man. Is dit een perfect einde van de sessie? We gaan het zien. Ja, we zeiden toen straks met die rij van mij. Dit is het einde van de vlog. Wie weet. Ja, wie weet. Dit is gewoon een bonus. Dit is extra kijkminuten. Hè? Precies. En de hengels liggen nog goed. We hebben tot morgen vroeg zeker 8:30 dat we kunnen vissen. Dus komt er nog wel 1 of 2 uit. Zeker. Yes. Yes, I'm out.